Bij de rest had Leiden een vastsprong van 1 punt, 39-28. Maar beide partijen binnen elkaar wegen. Nog niet uit de season, maar met nog 5 minuten te gaan in de laatste periode liep het de winst binnen van de Ljouwters. Ares had om een vastsprong van 12 punten. Maar Leiden begint alles of neer te spelen. Scoren een soort 3 punten. Mij nog 24 seconden op de klok is het god nog maar 4 punten. 69-73. Eerst hier de score. 71-73. Nog zo'n 15 seconden te gaan. Michaels smiet de bal 57 voet. Waarom? Waar balbezit Leiden? Gerommel op de groen. Leiden krokt hem eruit. De bal gaat naar Boeten en de score. De 3 punten van Leiden. De ongelofelijke 3 punten. En dus de vastsprong. De 5 mei-hal in Leiden ontploft. Nog 4 seconden te gaan. Ares had nog een kansje. Maar Gibbons krijgt de bal en kan net scoren. Leiden wint het duel. Het feest is groot. De opluchting misschien nog wel groter bij Leiden. En Ares viel het als een overwinning die ze uit de handen glippen lieten. We zijn veel te veel bezig om de voorsprong die we hebben, om die te beschermen. We spelen een beetje niet assertief meer. En daardoor kwamen we voor, 12 punten voor. En dan moet je gewoon dat blijven spelen. Dat deden we niet. You got to play for 40 minutes. Maybe we celebrated too early. And they kept fighting. You know, they're a tough team. They're a championship team. And they kept playing to the end. And, you know, they won the game. Ik ben heel trots op mijn team. Ik bedoel, het is een moeilijke hal om in te spelen. En als je dan eigenlijk de wedstrijd zelf weggooit, dan heb je alle reden om trots te zijn.